Wat ben je aan man? Ik zie hier de Engelenstraat. Oh, Ben je bekend? nee, geen idee. Oh. Ik word daar net voor. Nee, geen klap. En, en waarom zie je de Engelenstraat? Daar werd een vriendin van mij, maar ik heb haar heel lang niet zien. Oké. Maar toen had ze me nog praten, dus ik vind haar zo net. Nee, Verdorie. je speelt wat, hè? Beetje mooi, ja. Maar ja, je stond je maar wat. Ja, ik ging net het idee, die maar man is nou ik wel op denk, zich. ik dacht, ik maar die parallel waar je daar hebt, maar... Nou, zoek die kraam maar niet pas. Dit is mijn blinde hoek een beetje. Oh, zo. Dat hier net zien. Dat er een camera is. Nee, hier nog iemand zien, joh. Dat is toch een vrij fors ding, hè? Ja. 280 meter, zei er. Nou, dat Je bent in de buurt. dat wist ik wel. Oh, dat wist je natuurlijk wel. Oh ja. Ja. Nou, best genoeg. Je mag zo aan het werk, jong. Ja, ik neem een ontwerp. Ja. Tegen dank, hè? Ja, bedankt, hè. Joe. Hoi. Hoi.